Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Quinta aqui, agabagi. No, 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 no. Pede lutude, pede bakade. A quinta aqui, dei cataki direct, era. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka, anga quinta Baka aqui. mane kolio baka. Economo pouco. Baka mane polio baka. It's nonsense. On laatste kans do abi leki dempi ki fa fika konde dat tem taki so foto nenge bus nenge na laatste kans wabi if we no bundel dan no jammo daarom heb ik met tampogi allemaal. Oké, goed. We balalas ba een mooi sitio di. De tapo na veda bakadina na weekend. Ja, na weekend voor 19 november. Ciao je de weekend zo dan ja bifu gwali ali foto. On Spanio, isabia hi wiki jauzo dailon tu dan mi denk kita ka den MPS voor kisi se viai isabito on Spanio even kan de yogo even eruit go waka lontu lukusani gos don dingi wansani wan de terras oppo no ay nyanyu maatregel die deze even na wani wangos donyang isabi dat kan niet alleen op een terras maar ook toe aan zee. Maar ja bisma die egwaunti ja bisma je gone gong hij vindt dat je een stukje ontspanning ook toe. Weet je, er zijn niet feesten, dansen, dat nog dit toegestaan, alhoewel wafa straat Yusuf taki de vinden plaats. Maar maar raad je dat hij aan. Maar vies dong. Kan de je mag ontvangbezoek auzu. Volgens mij tot 10 mensen. Ook als ze dong voor mooi netjes, Giwan Tolly, Pewa Kaita. Alla de sandena, Sandy, je zorgt voor ontspanning. Van de kan mensen ergen je niet ook toe. Spelletjes met het gezin spelen ook. Is dat maar goed, het is weekend. Allemaal heb je een manier van je invullen na weekend. Isabi. En natuurlijk, je doet dat op je wijze. Van dem ze even ten woord tanga zo hier wiki. Dan heb ik mijn eigen manier hoe ik zeg maar me laat a batterij weer op die aan nieuwe week. En zo we go door een weekend heen. We zenden uit op 99.7. Hoe dit op 8.5 ook toe. Maar ook toe dit op Boeku Facebook. We balalas maar nogmaals. Wat mooi studie tapo na veda ja. Sawa bitide. Die we wani paachang ayu. Sowieso. We oluku. Sang gebeur. Na ze voor brandweer. Ja, brandweer gewoon. De maitaki de man die de eindja foto maar ja, de man ook doet op een luchthaven naar zijn nekaba. Het is onrustig eigenlijk mimtaki, want de man voor KBS, de man bij de laas na een minister voor Juspol, die de man Hollywang dingen. Waar is Dirk Minus? Staat de man taki na een vergadering de heeft de man Kisha Firi Zande Bewani na minister voor Juspol. Alhoewel een minister zo de man taki us efficie. Ik ben bezig. Ano altijd als aan is don vasia. Wat de problemen voor betreft, ze zijn bekend bij mij. Maar natuurlijk, iedere regering allemaal heb een deel. De Juspol kan de bereid zijn voor de ako overheen aan de man voor brandweer. Dan, je begrijpt dat je maar een stuurzaam godo als het gaat om financiële middelen die vrij moeten komen. Dat een man een stel voor of een raadsvoorstel kan de binnen een raad de makeur goed ook nog. Dan ammonium komt vrij. Maar hoe zou je dat dit de een lijdensweg. Weet je. Maar ook tot op een luchthaven ja, bij Hario Truzu.
Seedorf Japan ja bond ook toe. En ja, want to young boy die vindt van dat jarenlang de mas don opgescheept eigenlijk aan de Orukel. Na a brandweer op een luchthaven naar Sorgu. En de man want de voede maar af. Maar we lukken de toride. Het ministerie voor Onderwijs bespreekt een herintroductie voor Frans op de scholen. Naar mij een goed idee. Weet je, nou een mooi idee. Zelfs even, adina de mij taki kande soms te de piki jonko tum si non forcer den tum janga om mentale anga disi dati. Dat je op een bepaald niveau, VOJ niveau. Zie je dat want daar redenering maar of want daar kijk dat voor zaken. Maar je hebt andere mensen die even van taki nee, hij voor het om zie. Voor de piging holiday bezig gaan. Bijvoorbeeld bij Nissan. Ja, die taal die de pikje lele ausu. Ja, die soms maar die naar Nederlands inderdaad hij bezig gaan je pikje ausu. Maar daarnaast een moedertaal in die zin voor gezin om het zo te benadrukken of van je kan ja, kan dingen moedertaal. Ja, nou, moedertaal. Maar belangrijk, even Nederlands dat nou algemene voertaal, ja zo. Nou, voertaal zou je hanteren in iets aan, ja zo. Dat je wang. Tegenwoordig, aan YouTube, dus aan die de piki, luku, leli, te de janga tablet, dan krijgen ze Engels goed mee, om het zo te zeggen. Ja, piki meisje voor mij. Bijna, hij gebruikt meer Engelse woorden dan Nederlandse woorden. Ja, belangrijk, hij verstaat me, tenminste ik kan Nederlands, hij verstaat me, tenminste ik ook kan hij ook toe. Weet je, vandaar dat de sama ding psychologen etaki me denken inderdaad dat ik kan de beneden 7 jaar dat demo niemand taal goed op. Maar Usabi, bijvoorbeeld Tego Amulo school, dan krijg je Engels, Spaans. Ja, Engels, Spaans krijg je gelijk mee. En in een later stadium, de sama die ego doet talen, mi denk ik tegen begwa imeo, bij toerisme, dan krijg je Portugees, Frans erbij, aan de soort zande. Maar awan boensani voor leli meer talen. Natuurlijk, je hebt die discussie voor tama, je dat je si fout ja bakas aan en aan. Nederlands aan je hoeft je zeef jij niet. Hadden we Engels als voertaal, dan waren we veel verder. Maar ik denk dat ze voor muziek en alle die soort zanden. Maar ja, eigenlijk, dat je aan tapie dat Engels bijvoorbeeld nog deed ja voertaal. Jongeman, hoe ben je brandweer? Oh nee. Oké. Nee, maar dat kan je. Om kiezen was verwennerij voor de vrouw, no? Want de vrouwen dacht dan, kan de van de kaya mevrouw aan nu niet belong kost doen ja zo. Dat zijn voor mij bellen dat je onfijn nee kwam. Maar net dat je nee kwam. Maar goed, wat dat gaat door die man. Ai. Zijn voor de talen aan boeza maar je zou jezelf kunnen onderwijzen, om het zo te zeggen, voor zorgen dat je ilelia taal, of je vindt een taal goed, en kan de qua je talent, je mag go beter uit de voeten, en je niet aan taal, dan heb je ook bon voor ileling. En voor dit dat je namo kan de abem de wie voortaal. De organisatie tegen vaccinatiedwang. De man egodo, tagi de man beholi een persconferentie, tama de man egodo aan dingen voeding. Vale kaya zo. A protestactie die do holi. Ora di man fenet aki asanya kan chai oloko. Dat ja so den sheng, dat ja so de taking. Ora di man fenet aki if je doing sama nga vaccinatie sani dan asande kan chai wan fu feli sani en of you
van kan je ook toe je discrimineert samen. Op grond daarvan dan asan kan jij een boeboem mama probleem. Maar ze gaan protesteren morgen, zeggen ze. En volgens hun het gaat behoorlijk druk zijn. Maar dat moeten we morgen zien. Even zien. Ja. Is dit sowieso taki piki zo over grondrechten tolikaba. Is dit tenminste je uitgebreid na taki voor mevrouw Patricia Meulenhof. Ik EDPC, voorzitter voor de presidentiële commissie. En dan kan je ook go piki zo dieper erop in tide. Je vindt dat je zei de mensen zet zo aan Gaza niet op. Is het nog nodig? Ja, dit nodig. Ik heb hem leg uit deze ding. En dat bewustwording te moet doen aan Sani. Dan moet sabi sawe doen. We moet sabi waarover het gaat. Vaak genoeg. U weet dat je want mee of hoe zing je want zing je mee. Gewoon omdat dat melodie mooi. Of gewoon omdat dat zing je eshutigiwi. Maar im sabi fini van Sani. Sana je rol daarbij ik heb buskonde picking. Maar sana je rol ik sana maar ook toe. Sa de sani van tja je zelf binnen a wet. Die kan een wet. Toch? Je weet dat je aba grondrecht aan een wet auto. Easy. Dan umumang fustijn boom. En daarom mi breedte dat je de mantaki. Meke udu alles aan voor meke de sma bewust. Voor meke de sma fustijn boom. Waarover het gaat. En te de fustan waarover het gaat, dat niet alleen de binnenlandbewoners in heemse Angamaron, maar ook toe alle Tanzana man. Ja belang bij of ina belang bij, na goyo gwanda of ino gwanda, im sabi waarover het gaat. Omdat hij genya konde ja en een grondrechten na onderdeel voor a konde ja zo. Ja? Bericht me op 8788547. 8788547. Dat na. En die kan bericht me. En natuurlijk, ik kan bel ook toe. Tapa 485871. Dan a protest. Ik geef hem taki. Voor de sama. En daarom ik meer taki constant taki des maar om de voorzichtig gaan ding. En eigenlijk de voorzichtig gaan die CFI ook toe. En dan met taki je kan altijd en a grondrecht de bien voor protesteren. Voor taki je bent niet eens tegen een bepaald beleid of zang. Maar inomu do eke inai fustangon tapu. Inomu do eke ye wawo de me taki isa wawo de ye wawo ya mudu eke bijna iedereen no jai de pesi i fustan ma imuman chai yusevi awan letifasi. Teremans don etaki a vaccinatie sani de fi duengi vien. Akan taki e fi duengi. Mino taki ne fi duengi. Bika fi me we iemand en neusbedekking ala yo. Fotei me gwa pesi. You me spoiti ana ala yo. Eke fa we taki atoli fa weekend ya ino mango poren sefi. De ma di be gwa El Molina no mangwa El Molina mo. De ma di be gwa
Nee, sasasu tapuka. Sasasu no mangwa sasasu mo. E maar die begwa interzeti no mangwa interzeti mo. Je begrijpt me? Dan inderdaad duengi de. Isaifi duengi. A duengi die we bedoel natagi. Ino de frame toch? Dat u even staan. Ino de frame. Maar, nogmaals zou herhalen en tagi verschillende lezingen. Natagi a verantwoordelijkheid voor garanderen naar volksgezondheid. No wantasma na bina recht de eindjana dan a overheid. En inderdaad, we bestellen een mooie vraag die den data bedea zo taki. Even de data sabi, wan konde pe, kijk go om a garanderen van volksgezondheid dat desma go protesteer daartegen. En dat bijvoorbeeld rechter Gideleti taki, lanti mo saka en go sidong, amo fika asanye ke fa asanide. Nee, kon ja de. Omdat de rechter heeft je overweging, teken hij die overweging, zij passen aan je gemeenschap. Een rechter alibis maar die ook toe en leven mee aan je kone. Voor maar proef aan, voor maar voel aan, dat je zij passen aan een situatie aan je kone. Als zou je de regering naar die groene tafel willen brengen. Een regering heeft een verantwoordelijkheid. Trouwens, aan deze duidelijk. A recht de deden toebedeeld dat de moet garanderen naar volksgezondheid. En soms zal het met regels zijn. En in dit geval weet ik dat vaccinatie die pasagwe. Ja, het zal met regels zijn. En nou de gewoon. Tede mau garanderen naar volksgezondheid. Aliki mi bon. Tede mau garanderen naar volksgezondheid. En nou de blauw gewoon weti. Au ja regels omkleden. Je zit er mooi netjes. Je weet koos je of je kan gewoon blauw. Maar je die richtlijnen. En dan kan. A kijken van dat je de richtlijnen kan voelen aan eke dwengi. En het zal niet anders zijn in Suriname. Minuut dat je dan protesteert. Maar dan moet doen eke. Na regering wang. Dat heb ik ook al gezegd. Dat je na regering voor hier gewoon. Tapu na regering wang kwam. Dus aan luku. Van ik kon naar Schotland. Per niet gevaccineerde no mag guastati. Check je. Je begrijpt? Dat de maat heb je total lockdown. Dus zolang je gevaccineerd mag je de straat niet op. Ik zeg niet dat het goed is. Dat hij mij taki. Maar dan let je van leg je uit. Als je bent verantwoordelijk voor doen aan bepaalde dingen. Let je van je bent verantwoordelijk voor het programma. Ja. Dan je een regel of de regels binnen een programma. Voor je structuur naar het programma. Voor waarborg een waarde voor een programma. Zo moet je het zien. Dat soms je vindt dat je, hey, man, bijvoorbeeld in je pet. Je mag je pet. Teko in je programma. Of teko in je programma. Ja. En dan hou je zang. Je kon. En die beeld. Zijn regels voor holy alleen van het programma. Dus dan overheid ontdekken maatregelen ja, voor garandeer aan volksgezondheid. Maar wie eke libizama? Eke alades madi e jompo tampu wa mambeta ketu. O me fu den je jompo kontakya de kofetigi de no mu doengi u of de no mu kwanga maatregelen of jamu takiso. A defje gevaccineerd. Maar dat die no dat je kaba zuiver toch? Ik van die anem nyante mi befu. Nee, party nyanya nee, me go balita ke e wa mu go doenje fa wa ni nya ufikai. Atede nyante papu simpang. Si dofu mi gaja. Weda abun fi mi de, abun fi mi wani. Ya toch, na bun fu yu mi wani, efu adeso taki
mi de simpel terwijl mi de gevaccineerd. Ja? Terwijl mi de gevaccineerd. Wel eens waar kan je dat kan sma doen mi de overtuigd. Maar als zij dat sma de probeer voor overtuig je. Voor jij boskopu je zij dem nek ja go vaccineer. Je begrijpt me. Dus ik ben goed hoor afini. Om en voor den die donde. De balita we kunnen niet tegen apartheid en niet die zeggen weet ik veel. Ja? En zo de balita. Taki de zorgu gi party, je paatja samenleving en niet toe. Nee, maar our recht voor libis maar toe. Voor de overheid voor de garandeerde volksgezondheid. Wist je dat niet? Our recht die jabi. Ik staat in garandeerde volksgezondheid voor de sma. Our recht die jabi. En als zomaar is de bagel is simpel in de tijd te weten dat je ba data sania zo te weten dat je ba data kaita. Maar spam in de tijd op dat land die abia verantwoordelijkheid de voor garandering die. Als maar die no maar payen land die maar je pien. Precies. Nou, plicht ja. Ik begrijp. Natuurlijk we feliciteren als door ja. Isabi. Dio taki sama na asma je korogi bag ya hoor. Ja. Je begrijpt. Dus imo pakisei de toli de bulu ime wegi de toli afini. Ime wegi de toli afini. Bikate asma Dios donde di etaki wo poko go protester de no mo ko tagi vaccinaties ani meke de fikawi. En akje taki ma Dora. Dora. Luister even no, Emmanuel we fetje taki ya fuka patay. Dora. Luister even no. Ben gevaccineerd. Ben gevaccineerd. Oh, Biggie, ja. Ik ben gevaccineerd, ja. Maar het is een beslissing die ik heb overwogen. En dan weet ik veel. En dan zo meer, en dan tjijpja. Dus aan jou leg je uit. Maar hij gevaccineerd omdat hij begrijpt zijn belang. Vind je? Dat is banko doengi. Dat is meneer taki. Maar me leg je uit. Dat je zal het zo aanvoelen. Ik doe engie. Maar er is de taak, de plicht. Eigenlijk moet ik zeggen van de overheid. Om die volksgezondheid te garanderen. Dat je zal landje doen. En natuurlijk. Een ieder. Het zij school. Het zij werk. En haar hobby. De maar is even met een moeite voor. Holiday omgeving al zodanig. Je begrijpt? Taki, a virus non naki de man hebi. Alles wat die mannen doen, zoals we dat hebben begrepen, gaat niet om het elimineren. Want tot nu toe, de mannen vinden niks taki de man elimineren a virus. Maar die waren niet zo veel als mogelijk. Taki, de man holen, de man zwakken af. Laten we het zo goed mogelijk zeggen. De man zwakken af. En voor mij, protesten zijn nog vriend. Want volgens mij in elk land, hij niet gewoon tapu de mij, holy de protesten. Ja. En een vriend, alleen met mij is duidelijk. Dat je de wakade, maar baka imusabi wel, dat je maar die wakade baka. Taman voeding, dat die devien boem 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 gevaccineerd. Ik begrijp. En de maatregel die de mij tegen voor de man, dat je, im Tony, die zie, im zo dat hij. Nou, voor garanderen volksgezondheid. En nou, voor party, sama dat je, jubong of je no bong. Nou, dat is nou doel. Maar via de gevaccineerde, maar mag dat je dat, ja, de gevaccineerd.
Maar de man is vrij voor protesteren. De man is vrij voor protesteren. Isabi, de man boos erover. Onder andere dat die regering hij reageert op de bivi-voeding. Maar ja, mi zeg via sabi voor de regering positie, maar ze zijn bij opikule maar ja. Ik weet niet. Dus ik ga vanuit dat ik mino denk ja regering habitat aan voor pikelen dat de sommige uitleg die de magie. De sommige mogelijkheden die de mij bekijkt voor 1, sama de gevaccineerd, 2 ook toe voor zo goed dat je zorg de op een dusdanig niveau voor mijn vangnis maar op. Dan je regering, ik weet inderdaad niet welke boodschap je zou moeten hebben voor Gides maar ja, zo hij niet de bagage mee. Maar de man oli steen vast. De man ego aini an kaing anya stri of anya feti. Taki de man effecti tegen a vaccinatiedwang, apartheid, medische discriminatie. Alla de soorten de man som op. Maar ik ga je eerlijk zeggen, ik weet niet. Ik kan hem niet missen, maar wat zou de overheid volgens deze mensen moeten doen? Ik heb bijvoorbeeld een Stuttgart en ja, per die CV. Maar dan een man die begwa rechter aan een tama, mila, chata aan een fatama. En de man die moeite aan een mondneus bedekken. Dus zeggen die mannen eigenlijk dat wamu we mondneusbedekking, wamu sama wani go vaccineren, libi gewoon. Is dat wat ze zeggen? Dus meer kaba voestanding. Is dat wat ze zeggen? Want mire, de man leg wang duidelijk zijn uit voor va ubemu komoto of tenminste beweegt binnen een crisis zou we verkeer in no. Ik begrijp. Dus mina man voesta dat is zo boom. Maar ja, de mij protesteer. Eerst hebben de onafhankelijkheidsplein. En door Farimai Kaing. De man o tapu foto tama. Tenminste bepaalde wegen. Dan de man verplaatst naar protestdemonstratie. Ja zo. Go richting Bronsplein. Daarna de man oholi na protestdemonstratie ja zo. Voor Taigi a regering sade abi voor Taigi. Kinta gaan bagi die hallo. Ja, hij go rustig. Bagri, mi fe niet ook. Luku kon ma wa afkati de bij. Me bedoel dat ik voor me kon kies. Ik denk aan rechter nou. Nou maar even sap tak yo lasa kies dan. Oh, en me vind ik bagri sap me vind erg. Dat wan man zei prede kado woord toe. De bij probeer voor me losbandigheid in grond tapu. Dat is vreselijk. Dan maakt de man appelleert dat a Bijbel taken toe. Je hebt ook valse priesters. En misschien de man die ziet ook de soort man sang en denk je dat de soort de leider voor een geloofsgenootschap. Me vinden bedriegers. Want bagri, je ziet zijn naar grond tapu. Maar tegen in Afghaskoro, maar je jere dat je naar Masano te kan brengen naar de smadat moro voor het tete. Dat soort motivatie heb je voor tegen's maar dat je kunom go te kan brengen. Dat zoals den ook te zoals de acties, mis zo'n actie want die die te kan brengen. Zij die te kan brengen.
Dus want den zijn de in hoofdbestuur voor protestactie. Mi ben zo'n actie. Zij deed ik apring. Maar de demotiveert man not ik pring. Bagri mek de mek wan kies no wan misabi. Daarom ik mi actie aan mevrouw als datra afvraag. In soort grondtapu wan case meki tegen besluiten voor akkoorden voor de COVID-maatregelen. Ik denk nou de sukuleti. Na rector hem go sukuleti, maar non be bla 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 bla. En sukul pot sma in onnozel sma in probleem. En me vind het erg bagri dat man zijn kies boon lady. I want the man, I want transform no carne, want also mo taxani. I want the man be in one case. Mo dire initiale PB. Ama be in one soort fromu fu Surinaamse bank, want tapa man be work. Ama be in one fromu. Pe de man be verdacht man. Tak ama be fromu nanga trust nanga money fu tramang. Maar het komt die wat tori dat want dat naar de buiten beschouwen. Kutaka COVID tori bagri. En me vindt dat die moest proka hier voorzet dat die voor de man. Voor nanga besluiten dan tak brada. Voor castrati mo pakko op. Want no pressing grond tapu de mama cha sorry taki. De antifaxers win tori. Of dat smada den see. Abu bagri dat we de mi en stick. Okay, thank you. Yes. Ja, maar ik ging insteek, inderdaad. Nou, tot de weet aquí. Je zou eventueel een case kunnen, zeg maar, je zou de staat kunnen slepen naar de rechter. Dat de man, ik kom aan je vrijheid, want die vrijheid, de man, en de man, heb jij niet wie grondwet. En wanneer je zeg maar, de man beroof je voor je vrijheid. Dan is het belangrijk goed voor je die de mij teken. En dan zou je niet moeten schromen eigenlijk. Inderdaad, voor go naar een groene tafel. Kintaki aan een bagri. Hallo. Long time. Echt een long time, man. Me tell you, maar me arkeo. Oké, dat doe lobby. Oké, me vringen even snel in een nota dat me tak pinda, maar even alle den woord sama bistaki. Iedereen op bagdili. Me, ai. Alla den sma di etegi taki non teka spos de koryo. Yo go dede. Wan a pastor de etap nap tape kanfor etak dape. Yo olas you libi. Na sem pastor nanga desma de sena Facebook sani giu nanga dis dati. Na e kwai de oso o dringi sope nya yu nyang. Kanda no potwa moni sep na fin 20 kan gat dum sim berwan dede. Ay koryo. A sem gado di mi nanga yu e begi ala dei tason opo. Na sem gado dati giden datra konine meki den data okto. Wanti a sem gado di mi nanga ye begi ne gidi a sitaki des kapufeng in a way e delegwe. De koryu te yu fiki na yu wang o deineng. Pastor no mano ma ye pio. Brip me if you know, brip me a grown tapu system or make you take and can do sa you wani. In the sign do in time busi. Dayanga de meti de dape ma so langa idee na bewonde. Tupesma etang yo abis taking them or lock you down. You know ma seki. They call you na you one or daily, de no ma ye piu, young tampu na de kesi fie begi you, hey of say, abe de wan boonsma, darna anoma ye piu a belly you, de call you. Uno make a for daddy, trafas no de making corona if they no making a desokba. En no one kon daar grond op eten die man die zich aan overheid go. Dat de winning nooit omdat die als ik de koryo. Mensen, de man die se protest dape dio go dape make san dio kisa corona yo go dede.
Yo poti den famille via probleem na 25 kan a 30 doen sin bay pangin bay roko sin go beli. Adatim taki bala. Ala fasi, bigi man. Respect me broer. Charen wakam, maar ik kan tak tem ne bel ne arki. Take voor one stap me potel led dat. Respect my brother. Yes. Charen waka. Goed. Yes, I. Ja man. Een big man vanuit Munder, als ik het goed heb, ja. Dus inderdaad, los voor dit is maar dit kost van dit is behoorlijk kom nog bij kijken COVID dit dat dan extra tapo een normale zorgen voor dit tenminste dat die zit al aan komen voor bij de mafia en inderdaad dat is erg genoeg, weet je. En ja man, verwoorden kan ik van mij verwoorden, maar het zijn wel zaken om serieus voor denk je erover. Vandaar dat ook Tuluku die dat abeko ja woensdag. Etakino ze zijn takimo omdat nadien zelfde sani ik keer het terug die je probeert voor meke sama begrijp na dezelfde punten ik heb van die man takia zo de sama de CV kishasi ki wisi vacciner je de man taki sama ne kishasi ki je kishen maar ibi deze die ding ina fu bo kwasi kiafu te ikisi kolusu idingi deze kolusu deze of zo to deze jogi na fu bo kwengiu na fu bescherming na fu meke inofi taku misi ik begrijp nou aan deze ja de zodanig. Oké, dat je legt uit bepaalde zaken, je spinjes toe. Na levenslang, je beschermt voor een bepaalde zaken. Maar, meestal zie je die na gedurende wat periode, of na boko weer van moment, of aan een naki je hebt toe mis. Ja, dat is zo staan. Dus dat zijn die niet verschillende voorbeelden. Dus vandaar dat je inderdaad, je zijn takimo. Je probeert voor. Mega sama dat die duidelijk voor. Zo je een juistheid van zijn, zodat je een goede beslissing kan maken. Daarover heb ik wat informatie die we proberen voor delen aan je. Dat vind ik een goede beslissing. Dat je non tegen een beslissing op basis van dat je niet over sabi bakadi. Of we na so de betagi mi ku ya sanja na tuo dim te kya taki fu den ku fam fanya tem de fonyo a miti so ya wan bali sabi so in wanya juiste informatie al kya juiste informatie en dat dat go si don rusten dai meke you keuze taki sami odu sami ya izabi sami ya na atu of samye ya te unwe gyang asang de mambe sene ko gimi a social media no man nee maar we gya we gide do en de we gya we gide mooi dan iemand te ko an bumbo sluit Miguel besluit at the end en ik ga go. Wang sande mai abieta kitu na
Taki faz aan jij niet testfase. Inderdaad. Ibi deze ja. De maita ondo zoeken, de maita woko tapping. De maita wen informatie in. Ibi deze die de maigi. De data I holy ala sambe. Ade jeke te de man sap da ke iku ya periode ya. Ana pepe so fuso ansi kya so men sa maikon. Da kan de maigi wan bepaalde deze maar de man staki no ana iboko. Da so de mai etando ondo so kudo senga be na eta ki bi de si de tap ondo so kwete. Dus dat aan een valide sani di demang eche kwa fesi. Kita aan bagli hallo. Ijaini. Rustig. Alassane Bunta. We me que moitin. Este me sigue com a Jucubala. Até Juco na studio cá, e minha esse isso então. You know be si mi so ma so mbe de ka. Eu ando sana sana tem de minha te radio me bola que até vi moto. Papa baya. Okay. E Juco ye. Thank you. Itanga ma itanga. Thank you. Okay, Gileno. Asani wan takto. Asani pa a protesta bagi. Tema Americana sana ya a protesta. Sana ya bete tema ta con de bale, mai protesta na. Ibisa ma con e poi andemo democrat con de. Ibisa ma bele protesta bagi. Mara tewe takida un teke fanya ngale. Defanya pasatu. Ni beta igi mandi kwata ki telefona guardata e ti ki ko pen mine mana ya bitengi. Kere venta ki ngote ka foi. Ya bita wa go tu ko de tenta kia ante kia pimpo. Ai costoi no taki gonyawan pesi y nya janga ipo esta ki te ke pakna pinha o poigo. E ba kaita. Da de manta ki duengia jain ma ranya duengi jain. Idi sama ba ki. Asma duale. E ba kaita fa yama jo protest ya. Ka wa mota ki tani go ki de manta ki a pastor to. Lukuno. A Bible bag transfer dia isabi. A Bible anawande yego stukai. E ba kaita. Biso yu te gadu juar mo asan fataki dari taki ya di dia taki di anda te gadu kayo taki ni piki ko kon te gadu kai taki aboi de bagiri kon dayo piki taki abi mate di kai da moin taki ya mineli e ba greito de fa des mai te ka mugo taki de sama na taki bo jamak proses bagi anda sana asan lu te mai dari to mas taki mai go te ke pinka ba dai se pio ye lisa me ko tak samai te kapin ka ba ye sama pe ta kita pa ta kia de sa te kapin ade bo kwa konde ba ma pe na bo kwa konde asikia ba ki na di ki na ka mai po sama pe ta ki na go te kapin ka so sama jate ke ba de ta te ta ke so sama jate ke sama ila sili ma de sanya no to ai pa de anu ba ki au koli papa ala sa ni ko ta kapin ya ya o korea ki ni ta po ta sai de ko te ta ki da de venta ki te ta ki ri ta e ba kaita dan yo mupi ase samyo peti akona wa kubos konde sama da cha peta ngata bia anga de sansa de mai e du de sanya nga joma de sanya pe bia wo fechen abuteke nya de amo mai cha corona pitan po yo pi de sanya do ando e ba kaita ana fa go teke ka ti ta ki wa fa ti dai ti wa fa asama ja go teke te wan go teke ka enta kya mo go teke da fanya do ando pati ma san fe mai ta ki va protest na pati libini ja wan e pasama go teke apinda ango tak papala sa ni ja sama yi ja sama kaba nya go teke e ba graita mana pude sombala de ko le fa en lobini se des mai bel ko de corona pintan ta enta ki no me to ka ta ni ne na fa ni bo antai Oké, nou je bijdrage ook toe. Je mami wantai ki wala son te mo do ko na te ife sama ye ko polo gi bagra le te ki kwa kapu mi bikade lu kuide tai gimi gantangi te ye ko na mo do ko na te ife so mo ye ko tini spang Vai bedoel. Vai bedoel je kodisma. Vai ye ko tini spa de den kwa kapu ke boya gito Oh, azo ila iden. boy den gambe kwa kapu mi boy ala so to ma te kwa mbunde Abon, ala vasi.
Goed, dat ben ik. Doe het. Amandaki eigenlijk taki. Kolibasani allemaal aangeving. Inderdaad, allemaal aangeving. Maar me leg uiteindelijk verschillende uitzendingen. Sang. En de bepaalde sama verantwoord of organisatie verantwoord. Landja pois do. Ik heb weet dat ja. Ik heb mijn bagel de mina omroeper. Een talkshow mee doe. Me luku den actualiteiten, we luku de sanje gwenya kode en we gi commentaar tap ding. Dus dan ik heb ade auzi lanti takyang ayu, lanti probeer fu poti aspo, lanti piki taki ujai nu pandemie de samaya. De samaya da isha sikidi koya na so mucha yu sevi. Dus lanti abia verplichting fu doasan de da mi di de eke wamang di gi commentaar tapanyunzu tap desan je fene pesha nya konde. Dan mio taki, voor mi vene taki, angami argumenten, want mine konam taki gewoon. Angami argumenten, dan mio taki no, lanti inonko weli desmaide. Dat is dat we giu commentaar. En we gi advies ook toe. Maar voor taki, no, disi, ik heb aan na lanti plicht. Dus dan taki uja lanti se, of we join regering se, abon. Dan, we taki zo. Nee, na puur gewoon omdat we gaan toch al je van we commentaar na alles aan ja. So you weet dat ja so deze ne ko je bagli kisi de mooi we no bagli puengi den taigi den yo. We da so tu da fu ade di lancha bileti. Kan me antaki leti di lanti de bize gaan wa bonzani dan. U se even lu ko ya tu we gi commentaar tapen. Allee, ik fout dat je ook van de Michael doet samen voor 25 november. Maar hij vindt hem boem. Hoe dat je maar hoe doe je dat je zei dat met de man dat je a total lockdown. Des koutu die mugo waka de file. Den pay ala de tama de man gide ma de dispensatie de man go say ka de CFI mooi. De man go live. De president aan een kabinet aan kan de ambassadeur aan de sama die jo nodig uit dat kan de desma de go. Dat de maar bij holia de vile toch? No. Voor me bel vuur sabi de dans. Alleen dat iemand tijd die pe jolode. De ik ja dat ik na bagli mine wat trouw. Maar vuur sabi we kan. Ama moet ze sabi pe de dans de. En dat vuur na internationale MC. Niet omdat me sabi dat ja maar sabi, maar me go vanuit dat ja maar internationale MC en ik MC moet we kies ding info. Hoe sabi toch? Je begrijpt niet. Dus maar als we de mij organiseren, als we de mij holidays aan, je begrijpt. Maar dan hoeveel je oppassen niet pong. Je oppa chawa, alhoewel me verwacht dat je chawa oude gewoon, maar ja 11 uur a total go in. Maar i open sa yo pende, i mata pude mata ki de manom jawa kapasye chele. I mata pude mata ki pepe de mai miti baka. Umoja de manom hore strak. De man hore anya blok full tour. I begrijp, ala se de ma hore. Maar de party was aan de ma beski via Facebook taki bala. A dansi pensi de populair ba privé. Privé populair à la danse ou la privé. Na de flyer die de mai beke. Maar dan heb je de locatie doe des aan. En hoe dat ik in Spanje voor school toe aini voorkom of tapu de dansie. Ik weet niet. Kan hem jam beoordelen zo maar. Hoe nee je de man etapu men dansie. Fesai holy gewoon laatst bezig let ja en dragan die weer als ik passie de school toe ai let je van nyala ware even passa. Isi? Dus dan gaat even van orde zeef ja dit is pesie. En als je het weer open gooit en ook doet jouw luku het trend vinden plaats aan buitenland, dan kijk ik even om de bocht ja. En daar ligt af heeft de golf in wachtie. Ja, maar ik bagli no, maar ja, kijk ja na chawa november ja, vijfde golf toch. Ja, het hoeft niet. Maar mi sabi toch? No, ik kan na juja bui toch. Nee,
Voor de zomer Friday die de maar loku down ja. Nee, one de maar open you. Ja, mine, ze de nou als maar fugo. Juist, me. Spoor je aan. Ik heb van beta kina bigi van programma. Voor mensen erger je niet voor een dam moest doen. Kan de familie onder leeuw komen bij elkaar. Kan dat kan ik go doen qua TV. Even, dat kan. Had toegestaan, volgens mij naar 10 sama, no? Of tot 50 sama mag komen bij 1. Ik weet niet precies, maar onthoud alle dingen, cijfers zijn niet de maatregelen. Easy. Dat is mijn holiday, kan je aan de zand dit doen. Maar, otaki tak ja regering, de ma bem do a defile san die de ma wan doen, tapu an ta fasi. De ma bem doen anders. Maar ja, de ma kiezen ervoor, asani kengi, de ma gwe beoordeel feesten, de tapu. Fa asani doen tapa moment de ma no doen moe ke fa de bedoe de afgelopen zeker voor tot feesten die passa, dat je ubes vooraf, dat je naartoe te lockdown. Maar we gaan zien wat het gaat worden. Want de laatste feesten die de man als aan bij op, niet eens een feesten die. Het was toen de jongerenbelling, het was 1 dag voor 10 oktober, toch? Ja, 1 dag voor 10 oktober, de man ben poere maar foto, wat kapassie, ja, ben druk behoorlijk. Ja, precies. Het was niet eens die feestdag. Dus ik hoop dat politiediensten, dat de man er ook toe voorbereidt. Ja, tapu, hoe doe je dat wanneer je kiest wat menigte op een gegeven moment? En we hebben gezien, sang 9 oktober, het is niet in de avonduren gebeurd, of tenminste dat gaan drukte bij in de avonduren. Het was al in de middag te zien. Easy. Dus ik hoop dat je de diensten er goed voorbereidt hierop. En dat de man waar nodig, de man kan grijpen in tijdig. Isabi? Maar dat zullen we zien. Maar wij hebben gezegd van Unovening een juiste moment voor bij Oppo Azan voor de feesten die en zo. Maar bijvoorbeeld, if I go om a défilé, want Uno begrijpt dat je daarom I go. Maar if I go daarom, hoe weet dat je kan het gewoon doen en je go live dat ibisma. En niet sana konde, tenminste de wanjabi TV, dat de kan ik dat mee. Ja, en dan lantja bij mijn station lantina of de semi lanti station, de mij go live. Is het dat de sama bekasi dati ook toe a défilé aan ala ding. Soort sanya pe fu de mamang tjang ko gidesma. 7 minuten na 2 uur kind. Dan gaan we bagli nog steeds stappen a FM 99.7. En dan als aanvoeding talen. Er is een mooi idee dat de man go Sudombaka voor Kengi Pakise, een ministerie voor onderwijs, wetenschappen en cultuur. Dan de een Franse ambassade voor Taki Kengi Pakise, mogelijkheden voor herintroduceren naar onderwijs, ja, a Frans en ja onderwijs, ja. Een nieuw ambassadeur die de Ainizana, Champierre volgens mij naam. Dan had jij een bezoek aan Marie Levens en natuurlijk de taki daarover samenwerking met leerkrachten uitzanang, ja, kan verzorgen aan de Nederlandse taal. Want inderdaad, een besabi, was sama volgens mij, die beleg uit dat je inderdaad een pisting sana leerkrachten beginnen dat die verzorgt Nederlands. Want wat had je? Uitwisselingsprogramma bij de Fancy Pikimbe Koya zoals stage sana Pikimbe Guana mi denki ook toe om het goed maar mi saptaki sana Fancy Pikimbe conditie. Ik had eens een aantal jaren terug man. Kan je 6, 7 jaren terug
mi be me kennis aan wat tu piki uit zo'n groep die be kwa sana kon even lopen stage. Tawan be de eigen horeca, denk ik met mensen via je picking ook toe. Die begon meer aan zorg ze. Weet je. Maar dat is goed. Dan uitwisseling ede. Je begrijpt? Zodat de picking Kaileli 1 aan de Nederlandse taal. De picking die janda. Want ja, die picking uit Albina ik van de mantaki. Die hebben zoek de score ook toe. Afansi. Ja? En dan abio boom. Ik heb buren, je sabi dat je eigenlijk wat open grens. Dat op een manier de uka wokwang au sefi, uka ondersteunen u sefi, waardoor a taalbarrière hij kon mopikin. Bika luku, want ik heb van die mijn fancy zijn geboren rondom a binnenlandse oorlog. En vanaf aan mi ben guavanse voor een pampila zan. A gon go tampe lukwa man. Mi lukwa man na mi pampila zan im go mani no sabi no pangula zan futaki. Na koloku mas so saba bi taku man yo. Te fu kaba ma bigeta ki o kanishanga mi ati bonete. Me bodu fanta ki va saide ipoti mi force. Li wan mi sude kai pa ki sei fam ka criera word data word gay asani di mi wani. Je begrijpt maar tenminste, als je bepaalde dingen, je bent kiesjasico, of tenminste alleen bij dit zodanig, weet je, dat je bent sabi bepaalde zijn, dan was het anders. Je ziet, ik kan daar open grens, al je van dat je de piki van Libina, ja, bij Guana, maar los daarvan, los van bij Guasico. Als je dat samen aan dat zegt, ja, bij Guana, dat zijn na San de Goseli, of weet ik veel, zo. Weet je, maar open grens aan de doe van dat zegt, ja, kom bij Sani. Dan uitwisselingsprogramma, om het zo te noemen, dan heb je de wan boensani. Niet alleen in je gebied, Marowijnen, Albina, maar ik denk dat je een landelijk karakter, ja. En dan weet je van dat je dat jaren geleden, inderdaad, de mabe verzorging, ook toen, naast Engels, Spaans en Duits. De man hol je vast, dit aquí, als Spaans. A positie Fusana eigen regio. Inderdaad, hoe de omringd door Spaans sprekende landen. Ja, alleen je van beter dat na bigitaki. Ja, bij mij maar je goed dat je boy voor naar Engels hoe bezig en jou wil de een stapje verder. Maar ik zeg dat moet je niet weerhouden. If you want doen aan niet, scholie CV eigen. Dan moet het wel lukken, want Engels no moeilijk gi. Bonjour maar. Want hij ziet om je man te bastard in de maat. Ik kan Engels, maar ik versta Engels. Isabi toch? Maar natuurlijk, voor Golden Isabi, dat altijd. Je graapt niet toch? Dus die dingen zijn wel supergoed. Ja? En de man die bezig voor kwanga studierichting, voor Tjayen ko bakay van Taki. En wij zijn heel blij daarmee. Dan a keuze odegi de studenten voor studeer dat die ook toe. Lele afansie. Ja? Dus herintroductie natuurlijk. En ook gewoon zo taki van de een op de andere dag. Ja, tegen kwam ala de zijn ja, maar bij de maar die verzorgen les. Dus je gaat wel wat financiële consequenties aan hebben voor herintroducering. Ja, maar hoe breed die? Omdat hoe snap dat je onderwijs jij niet hoe een proces. Bijna soms meer een kai vernieuwing. Zei je niet? Omdat van bijna alle ministers die go kwam aan vernieuwing en die vernieuwingen sluiten gewoon de man is hebben een soort overlapping naar elkaar toe, waardoor a vernieuwing kon niet eens een evaluatie wat daar vernieuwen. Weet je? Dus dat zijn die dingen vanaf ja, bij kans bijna 10, 11, 12 jaar die kaba. Eigenlijk ook taki. Je kan niet langer zelf zo de bezig gaan.
constant vernieuwing zonder dat we evalueren. Maar we gaan verder, we gaan verder. Isabi. En ik weet niet of dat wel goed is. Goed in die zin dat... Look wat ik doe aan Sani. A movie evaluering. A movie evaluering toch. Look hoe die zit al dien bekom. Denk je baka dat die adien dan. Hadden we zoiets van, oké, nou pas we kiezen onderwijs tapan nu voor jou wanyeng. Maar ben je nou afus dan next, even. Ibi abi luku fa de kaya si kopen ding, juffrouw Bego de. De kan dingen nieuwe stijl, de nieuwe leerkracht wa hippie dan ding CPI anga dingen san nai besta modus, de san je hippie. Bijna inoman holy fast mo fasi koza ni wakai ni sana. En nu zie je dat asanfu leerjaren die lo loskoi fumulo elba nou bestamo. Je begrijpt? Nee, kabavu sta sani. De specialisatie, de man die als je kogi alla de specialisatie te je komt na a de leerjaar. Volgens mij je gaat je aan 9e leerjaar ja. Maar ja, ik begrijp het is een proces. Een proces die weer doorloopt. Maar als je maar bij bordo biotaki imo jaya baan. Isabi, im jaya baan. Dan, zolang jij in je baan dan eigenlijk problemen moet. Maar ik wil je baan wat het onderwijs betreft. Want als ik zak sani, dat jij voor ze liggen de picking ook toe. Ook toe de leerkrachten, ja, die leerkrachten die het boy bagili voor thuis aan bedem bekomen toe in je onderwijs. Alla gadu datem kwa uzumie de nyami. So lazy wa sani we do yali ya une kaba fusta sanya yali di denk dat ya mi kishe no an no mi do mo bon. De man kwa ngata instructie. Da so ye fanya igwe. Maar make eu hoop dat ki a vernieuwen die ude aso tenminste ingeslaagde weg dat hij u kon goed eruit. Iedereen bagli hallo. Ai, rustig, jij niet. Yang ada ni. Aha. Luko na, koi asam pa vaksinasi ata wotan takiere man. Anak, engka fa de mai takito, fa de ta bel na bi. Mala na tu to luko engka fa asama di de voorstander fu as hoe to actie as engke van de ixilos. Dami efen taki desma je taki, vaksinasi dwang. Saida van de silos go teka vaccinatie. Die doet vast ama do, die de matcha ala de soort model ko. Asama go teka Sinopharm toch? Na ja sama do wan fia nyen take mi wan sikino. Asama sa ku saida wata be ni fakriti AstraZeneca to. Die Sinopharm ko asama go teka. Da so asama go tampo gi take ai. Vaccinatie dwang da asama de safety thing. Da yo ogwe luku na sama takwe na luku ja ita fujo vaccination dwang da you order de gwe of asikyo kisi da sama ila fuya baka. Da sama na I volk bepaalde leider die de sama isheke leider. O Malaysia sama jagi shoria nya media. Fu false stanza sama du. Da de sama de yogo actor volk. Des boy na sa biara ma de sama musgon de nkibum. Ai if you want to take a vaccination stock bagly, that me if taki, that bete ya taki next in the vehicle. What a vaccination for my answer taki also uteke and now one sansa de man. What tiki kwa in ya gon tapu, ye ki sama. That me if taki that them go make a vaccination for more you. Di dem asa bi pede man beli sama te belu ko wera new fembil. Ke taki na masana ya asa a corona na kyo kan de dua furu ya wa de million nan sama. Ne me ke kanja na kyo x. Want a wansa men se den kitaki kan de wa full to mishi kan de wa we den ku emiti ma wa imiti to mishi. Ma de konde di million nan sama itelu ko me million sama de no.
anga tasan di du fu de bedrijf die de maita ki ba gelen ka fam de ane mi mi bedrijf pelanti o man ko ba pal gim dama na gim na wa monite de ko taki ay man farflex sama fu te ko vaccination dai taki na sande de man cha ko no fu ti fu ay nya model taki ay e ka fa de ta siti be boko ka e ka fa pro alendi e la ko ay tak e luku au men siti di be boko ka ma on da social media tanya bede pe o men sama be te ka vaccination di bede ma wa be sabi am da social media sanya bede taki ego si o men se sani taki fu sende sani gwa ina media to en kede so tu siti ja sama te lek ti me ali ki me taki boy ana piki sani be pasa ma wa be sabi de sande no me gide sama me kede sama fasta opo me kede du sa de mu de fu ja wante ka vaccination de ti ko restak i wante ke igo te ken ima hosa asa abasa sani na te ken go te ken wan sa ra kere du no me alo bia sande an ka fa de ma opo cha fe fon 20 frei taki a lockdown ade me sheke baka lockdown barada wo bari. Ja, maar heb je bedenken daarover ook toe? Ja, maar me tele man omdat zij denk ik aleti sok na papa fara su changa no na san papa gwa ne shi a slag den na tu changa no position u bige shi wan piki darling. Da no wan piki darling de machine de ma go frei sani da me fenta ki da bete gi gacho sa money di o spend na di filito da set sango go lu posa 20 ke gito. Man mi de si kar da torita kito. For me ali fu de tu ali di sama festa bigi. Mi fam de no jame o swanga mi fasen bolu bu nya fu ko respect. Ma o me mandi lo ga tele de ma go tele en baka tele tok na o ka parwa baka ta ka o ko baka onda ta sanya ka ba. En antal procent sa de mo ani barek de ma no barek en fosi de ma go for super sani. Ja, dat jou aan taal baka. Ano antala de konde adu 1% di de man poti en ka fawi a o jape di de man poti takitanga 55% dai ka pre a konde. En uno bare ka pik de se fine de mai go frei de fili fu sani na de ma se fosu ko baka da dal da yo ko poti ni wa lockdown baka pembe ke no apiki sauto fu mi e dige bare mi dul kaba. Da o ya bi fu go ni wa lockdown baka wa da sanyo boko baka en pikara o boko want uno do a TikTok. Ja. Dalen de ma wado antal vaccinatie sa de ma itaki umudo. Nee. Dus mi me des fanga sanda ti de mango u farwika sanda ti rawanta di no doete. Me ke de master pangi sanda de mangi de data wan de data ikutu fu de gacho se kutu fu monitor me de master na monitor ta de achosu. Wan luku constante ta ka sanda en na wan sansa de wer kala kanya sora fu ne na mo slack sora mi den kanya hikara i diskabit. Wan de manai empester na apia sota sande mai sukudu. Esa da tinda bi ifere brada. Mek de malu kusa de do adi silisa mek de ma fikai. Inke de ma pocha tu to lockdown me ko pasa de tanga te so da u set tango mo fawe. Oké, Kenny. Hoe jij dat hier? Alavasi power, yes. Goed. Ja, maar dat je een aantal belangrijk zijn die. Ja. Maar dat je dat even alasan daaromheen kosteloos of in de plaats. Je gaat geld tegenaan moeten gooien om het te organiseren. Maar dat hoe beter ik heb voor Asanya TV en maatregelen die pot je ook toe. Kita gaan bagli, hallo. Maus, ijai ni. Ay bagli, map de item di jongen. Libanon weg jase jongen, toepaya bron jase jongen. Mi bel EBS, de man tay mi tak over 5 weken de man bokong. De 5 wiki sak bagli, me bel de man tay mi tak de man ano an notitie voor de sandat. Maar mi gade, amai duur 5 wiki fi de pikan kenki want to lampu gewoon. Maar vastsare mij bedoeling notitie no de, want je zei je had gebeld, toch? Ja, toch? En dat meteen, dat is maar jij niet dat we hebben geen enkele notitie hiervan dat er is gebeld. En, maar dan ben je bij Belgo precies? EBS, naar een afdeling en een pingeding, storingen die... Door, dus eigenlijk je denkt de man hoor je voor de gek, de man een notering. Precies, 5 weken op zakba, dus nu na 6 weken dan me bel, dan een notitie, notitie. En dan me actie niet serieus, dat van 5 weken voor kenkie want to lampu, jongen, 5 weken. En Libanon weg is een para, hè? Ja. Oké, Minosap heeft de maar op alle afdelingen in alle districten, maar ja, dat duurt wel te lang.
Ja, maar het is geen para. Het is bijna op de grens van para. Grens. Met de onderwanika eten. Dan heb je trouwens Palisadeweg, je hebt 1 en 2, hè? Prijs de mij krap 1. Of nog 3 weken geleden de mij krap 1. Dat de mij liep 2 gewoon. Terwijl de toepassie de CNAC. Parallel. Maar de man liep dat de Comoro? Of was er geen tijd meer voor die dag? De man liep dat de Comoro na 3 weken geleden. Dat de man Comoro. Dat me praktiseert dat sana a logica die jong. Snap je? Dus mijn man begrijpt al werkwijze voor de man die jaren. Echt met tegen pagili. En ik ben kwam tratoren uit toen een biggie olo dat na kopie weg scoren dat in de buurt. If je reist dat na hervelk. Dus if je no sabi reik no pa foto of whatever. If you no saba pasi bagili hervelk ek koti. Kan die ball Jones rep koti en zo. Sare man do. De man free want to choose os menti gua ini. No dat hij reik baka. Aher olo biggie aman komoro di baka tapa en die ragandi weg repi. Possibiliteit Milo school voor kopiewerk. Dat nou Wanika ook toe, hè? Ja, nou Wanika. Nogmaals, voor kopiewerk. Kopiewerk, ja, score of kopiewerk, ja. Aan Milo school. Oké. Dus aan dat mo zijn onder andere ga deze ook toe. Ja, als je hebt contact met mevrouw Joden, dan leg je uit, ja, want dat is gigantisch. Nee, maar als je zegt dat het Wanika is, dan is het geen Joden, toch? Nee, dat is voor de onder Parakba, man. Oh, Gopieweg, dat is para, oké. Ja. Goed, dan... nee. Libanonweg, straatverlichting kapot, ja toch? Ja. En ik ook toe doen voor Palisadeweg 2. Maar 1 krabu, 2 no krabu. 2 no krabu. Oké, en ook toe een weg verzakken in de buurt voor Amulo school. Voor Koppieweg, ja. Ja. We proberen vanuit onze kant ook dat onder de aandacht te brengen. Yes? Oké, ja. Alavasimo, spoor. Oké, take a weekend, sweetie. Hi, you too. Check. Love you. Yo. Ja. Amang halwan toe zijn. Inderdaad, Luku en bepaalde zijn. Ik weet niet. Luku misap dat je IBS de bezig gaan vervangen voor straatlampen. Minosap de man dit no zo to buurt of zo. Maar in principe die dingen is het extreem, maar teke wandi. Oké, a lampu mag bontide. A mag bontide kan ja hier neti ano aan. Maar tamasa ni museka. Ja toch? En ook nog even smart daddy en make melden ving. Dan kan het niet zo lang duren. Maar vaak genoeg, de man doet dit en dan ga je weer horen. We hebben geen lampen, we hebben geen materiaal, langer dit en dat. Maar zijn dingen die bijna, ik zeg van nee, je kan dat niet zeggen. Als EBS kan je dat niet opgeven als reden. Ik weet niet wat er zou moeten gebeuren met je vinden dat hij als reden, maar je gaat alles in het werk moeten stellen omdat je zegt dat je lamp weer bon. En je zegt dat je nou een gevaarlijke situatie toch. Even hier passie doen. En dat je taak, dat je verplicht is. Ik heb beter dat je voor gezondheidszorg, dat je landt, heb je verplicht voor waarborging. En als het jouw verplichting is als EBS, voor zulke de straat verlichten, dan moet je dat doen. Dat kan ik begrijpen, ik heb begrip. Als je wanneer amaka bon. Oké, amaka tahi neti. Laten we dat. Koko horen ik kan dat. Maar tamafa ya de moet fix kaba papa. Dus man ook al 10 jaar lang dat je van Libanon weg, je hebt dat volgens mij al een boekam bokopassie ook nog. Mino sabala de passie van hij. Maar ja, die bokopassie aan dat toch. Dus maar mino sa voor Libanon weg boko van op boko. Maar belangrijk is gewoon omdat je normaal ben als die man een melding hebben gedaan, nou wat is 5 weken? Ze leggen uit 5 weken aan. Dus dat nog kan. We actie EBS voor Lukwa Pistoria zo. Ook toe de maar voor openbare werken en werkverzaging daarbij. Naar bureauschool in de buurt, Gopieweg. En natuurlijk ook toe de man die Gokaba passie, Palisadeweg 2.
De man do wang, de man no do atawa. Dus we check de story de. Er is 2:30. O rond af. Ja, a weekend. Go on doip zo man. Goedemiddag meneer Gil. Ramdin kies voor Enkba. Trouwens, aan de ontslagen. Maar kom toch niet in huis. Ik teken op voor observatie. Maar ik ga beter aan minister voor Volksgezondheid. Laten ze mensen niet verplichten. Alleen maar rotzooi krijgen ze uit. Behalve ABO, PL en PS. Voor de rest gaat het op pak ding aan. Want ze gaat ook iets aan een beetje zo. Voice. Je kan Associate TV niet volgen. Hoe komt dat dan? Tang, Scanny TV, we zitten op 8.5. Dus je check al deze handen. Die meneer heeft de waarheid gezegd. Ik ben eens met hem. Ga niet protesteren, alleen verspreiding. Maar ik wens je teken na vaccinatie ook go. Siki daar liever, denk stop. Nee, maar dat zou je proberen voor herhaal telkens en leg uit. De man no ontken, de man dat je nou kies als ik maar ayepi of je no siki zo erg. En mi denk dat je dat ja ayepi luku voor. Als je dat je dingi pijnstiller toch. Is dat dat je kies je viping? Maar die dingen pijnstiller en hij heeft zo toch. Dan je tegen sama dat je luku apeng die o kies ja zo ja dingi pijnstiller je. Bikana je viping toch? Nee toch. Als je maar dingi van pemenjafu, dat die meke de dat kies zo toch ping. En dat je ook kiezen. Ik kan kiezen. Maar dan heb ik apisief na fu heb zo. Ik geef een voorbeeld van pijnstiller. Ik hoop dat ik niet heb pianga dat. Inderdaad, we moeten weer je mondkap, we moeten wasiwana, tangolia afstand. Dat zijn de algemene zaken die holi vast, die wamulosi. Dus daar zijn we sowieso op één lijn. Dus als aan dat nee, komt het niet dat je een kibius heeft, een bescherming heeft. Dat staat vast. Ja, dat hoe doe dat? Je boko ABOP, ik heb alleen boko NDP naar radio. Vergelijk buitenland naar Asrana. Kan je me aanpikken? Kan ik me aanpikken. Maar hoe zou je... Mia sana samen ja wan haal aan dan vergelijk sana naar buitenland. Oké, ik weet niet wat hij bedoelt. Maar if I go aba corona sani, we hebben gezien. Als ik ibo kwanda ado sana ja no. Als ik kele anda kele sana ja no. Sama ide na wollo, sama ide wollo ja no. Dus dat aan holy vast na you ta wereld die libi. Ik kan holy vast na ta wereld die libi. Maar na realiteit dat kind dat gine, weet jij koya. Dus na next te maken aan ABOP. ABOP neemt politiek is en jij doet. ABOP moet een politiek woken. ABOP is een politieke partij die denkt grondwet moet woken. Ook toen na ontwikkeling van konde ja dat die doet. Ze bagili doen na next te maken aan ABOP. Ze ABOP doen na next te maken aan bagili. De ABOP doen aan zijn we gi kritiek, we gi commentaar, we gi advies. Maar mina die zijn aan no one killing kan aan me.
Boko abo budeng o ko jam do. Mino be abi wortu maar toch mi ko fene wortu. Want dat inderdaad ulasi master landje. Kasi ko legend waman kan ja zo. En me sluit afhangen van poco voor master landje inderdaad. Na zo alibide. En inderdaad, zo alibide una kon niet vien. Of aan meester Giri, me dat no de eens na beslissing van de overheid hier, dat de man puro na lockdown baka 25 november. Wo bari reed. Ja, ik ben ook niet eens mee. Gimme denki. Vader man bekang organiseren die ville toch. En dan konden ze gewoon live uitzenden op tv. Konden we met z'n allen daarvan genieten. Vanuit Osso. Hij master landje verwisselen het tijdelijke aan haar eeuwige. Landje, hoe ze wel man, ik wang top singi man. Hij niet buskonde. Hoe gaat dat hier? Maar mijn kenning ook toe. Nationaal eigenlijk die gaat hier. Amang geniet ook de populariteit naar de Sanamang, naar buitenland. Het zij Frans, Guyana, Frankrijk, Nederland. Maar geniet ook de bekendheid aan dat. Maar amakolas libi, sana doodsoorzaak dat je de bekend aan mij, maar natuurlijk ook condoleer alla de pokumang. Ja, ik denk dat je na associeer de magie mooi aandacht ook toe naar alasi voor massa landje. Maar daar is voor poku voor landje aan man, die begrijp. Ook toe misevi. Ik heb afsluiter. Voor daar maar poku voor landje. Ik ben met een landje mee volgens mij zeker. Zeker toe of die race. Ik ben de MC na Mongo Festival en Misabi landje betreed op. Volgens mij na lading denk ik ja. Dus op een beetje landje mee, landje bij Winnie ook toe. Zo'n award na Mongo Festival. Dus inderdaad landje na wang. Legend. Te weet dat ik aba akaseko muziek. Ja, en ama make een aantal hits. Ama make een aantal hits. Ding afgelopen ding. Die pas al baka mi normaal vadon tappen precies om in albums landje jij allemaal uit door de jaren heen. Maar ding de jaar zo denk je. Je geniet voor veel muziek voor landje. En dan score mooie hits. Dat je. Dus gecondoleerd Buskonde, gecondoleerd Suriname. En alasi voor een voeding top singiman voor wie. Massa landje. We sluiten af. Maar denk je met bijzonderheden mo. Abio een city weekend. Tjai ze viel voorzichtig. Doe rustig aan. En make gadu de you lights man. Ja? Power gala de man. Die data pa suku. Suku enta po een positief fasi. Efu wansma wanyangai na wanyangi mbaka. En make lobby de asan di HIU. Te monde aan een nieuwe aflevering. Die de neti wabi gongo saboto. 8:30 die de neti. Tama wabi herhalen van programma ja TV. En monde. Dat we aso bakang een nieuwe aflevering voor kinta kenga bagidi. Mi love you. Dat we met you zevi. Monde 1 uur. Let je aso na Associé Radio 99.7. Rest in peace, Master Landje.
Nasona libide kabao. Naswa libide. Naswa libide kabao. Penny mati une penny nati ade zaide ki ola si pasa de dadi e kolabu tapino lukumu tamara zaide ne komiti na swali bide na sona libide kabao na swali bide na sona libide kabao Nationalité, nationalité, kabao. Nationalité, nationalité, kabao. Adesai de ki openi mati une peni nati. Adesai de ki ola si pasa de dati e kolabu. Tapino lukubu, tomara zaine de komiti. Nationalité. Libide, kabao. Kawai kete nasanyo. Kawai kalite nasanyo. Kopiani give me one toli one day. Ita guys come out the solezi. That you then kita mara na de yo manono. Naswa libide. Naswa libide kabao. Naswa libide. Naswa libide kabao. Koru freye, ele na bron. Bron tapu na asitere. Naswa libide. Naswa libide kabao. Naswa libide. Alasanya buwante, mi mati alasanya buwante. Kodu breye ede na bubra. Olomune bete binga jalime. Olomune bete binga jalime na. Olomune de uma poti di adoro kide. Olomune de ma poti adoro. Já sabe perder tudo, já sabe perder bacalhau. Quintaki Angabagi. No. Perder tudo, perder bacalhau. A Quintaki dei Kataki direct here. Perder tudo, perder bacalhau. Eduardo eles tocam essa gente. Perder bacalhau. Bagi di dea so baka anga Quintaki. Economo pouco. It's nonsense.